Ja, we staan hier met een opkomende ondernemer die niet lang geleden zijn deuren heeft geopend. We wilden graag weten wat hij van de situatie vindt met betrekking tot corona. Ja, en als ondernemer is het in deze tijd heel erg lastig. Om te denken dat we al maanden met zo'n situatie kampen. En voor ons is het heel erg lastig. Omdat kijk, ondernemers zijn afhankelijk van verdiensten en van dagelijkse verdiensten. En met deze situatie is het heel erg veel erg minder. Het is minder. Het is gedropt. En in de horeca heb je eigenlijk de dagelijks inkopen. Of vaak genoeg inkopen. En het is voor ons heel erg moeilijk in deze tijd om bepaalde inkopen te doen. Gelet maar op de manier van inkopen doen bij de winkel, bij de winkelzaken, bij de Chinese winkels. Dat is voor ons heel erg lastig. De groothandelaren waar wij producten halen, de importeurs, die hebben ook aangepaste openingstijden en diverse maatregelen. En je wilt geen enkel risico nemen in deze tijd om een te grote hoeveelheid op te komen. Want je weet niet dat als het elk moment mensen zegt van hey, u moet dicht gaan meneer en u kunt niet verder verkopen. En dan zit je dan met je voorraad. Dus deze situatie is in alle opzichten is het heel erg lastig voor ons. Hoe doe je als je klanten ontvangt? Wat zijn de voorzorgmaatregelen wat u toepast? Als wij klanten ontvangen, wij houden zeker, en we hebben het ook vermeld, de sociale afstand van 2 meter onder iedere klant. Mijn personeel heeft mondkapjes. We houden eigenlijk alle COVID-maatregelen nemen we zeker in acht. Als we geld ontvangen, ontsmetten we ons. Dat is het zo een beetje. Oké, maandag we hadden een soft lockdown en we hebben begrepen dat er maandag een serieuzere, of we kunnen zeggen wat strengere maatregelen toegepast zullen worden. Hoe ziet u de toekomst nu? De toekomst met betrekking tot de coronasituatie en met betrekking tot uw bedrijf? Nou, ik zeg het, als ondernemers zeg ik het weer, onze economie kan een total lockdown eigenlijk niet dragen. Het is voor de ondernemers, maar ook voor het land is het eigenlijk ondraaglijk om nu een total lockdown aan te kondigen met strengere maatregelen. Maar desondanks zeg ik wel, gezondheid boven alles. Als het zo moet, en dit zal ons helpen, waarover ik mijn twijfels heb. Natuurlijk zal, als we total lockdown, dus iedereen binnen blijft, zal de verspreiding, lokale verspreiding zal verminderen, neem ik aan. Maar de economie kan het niet aan. En ik zeg weer, we moeten dit goed bekijken, goed bestuderen en de juiste maatregelen treffen. Oké, hoe zit het met het personeel en hoe zit het met uw omzet? Is het zo dat u wat personeel ontslag heeft gegeven of is het zo dat u nog met de opbrengst kunt doorbrengen? Nou, mijn personeel werkt nu aangepast omdat ik 2 shiften had. Ik had de ochtendshift en een middagshift. Mijn personeel werkt nu aangepast om de ene dag. Dat komt waardoor ze dan natuurlijk eind van de maand ook minder gaan verdienen. Want als ze vrij zijn, verdienen ze niet. Onze omzetten zijn enorm gedaald. Maar we zijn tevreden dat we tot nu toe iets kunnen verdienen, ons personeel kunnen betalen. Dat ze toch hun vaste lasten eind van de maand kunnen betalen en hun levensonderhoud kunnen voorzien. Oké, heeft u een boodschap aan de Surinaamse bevolking? En het is culturo.com. Er zijn mensen in Nederland. Hebt u de groeten daar zo? Ja, de groeten daar in Nederland. Al mijn familie daar in Nederland. Mijn broeders van Surinaamse komaf, de groeten daar in Nederland. En ieder, al mijn boodschap die ik heb, laten we allen de juiste COVID-maatregelen volgen. Laten we alle veiligheid en voorschriften
in acht nemen. En COVID samen, laten we samen ervoor zorgen dat de wereld, niet alleen Suriname, niet alleen Nederland, maar de hele wereld COVID-vrij komt. We hebben heel veel niet in handen. Veel zit in handen natuurlijk van de farmaceutische diensten en noem maar op, de farmaceutische wereld. Maar laten we hopen dat dit heel gauw, we hopen natuurlijk heel gauw dat er een geneesmiddel komt of een vaccin. Maar laten we hopen dat COVID op den duur verdwijnt uit de wereld.